De oorsprong van het conflict ligt bij de busstakings van 2008. De hele vervoerssector werd confronteren met een verhoging van de kosten van 40 miljoen euro. In die tijd is ook maar de provincies de afspraak maken dat de busbedrijven gecompenseerd worden voor de heel iets hogere olieprijs. Maar dat geld zou niet uitbetalen wezen. Wat ons betreft is het zo, de afspraken bij nooit komen en het zit in het tarief. Dus het geld krijgen? Dat weet ik niet. Ze het geld gewoon krijgen wat normaal. Al praten we. Wij hebben uw eigen bankrekening, dus hoe het dan opstaan moet. En ik heb van mijn eigen vastgesteld dat dat net het geval is. Men helpt van alles en nog wat door elkaar om een groot misgordijn op te werpen. En daarmee de suggestie te wekken alsof de overeenkomst inwilligd is. Ik steek me de hand op mijn hart, dat is net gebeurd. En het wetten schiet de vrouwen inmiddels te onder lippen. Het gevolg is dat een ritje met de bus wel eens flink duurder worden kan. In een brief van minister Schultz van Infrastructuur dreigen de vervoersbedrijven met een prijsverhoging van 8%. En daar is de deputaire min te spreken. Nou, voor u als provincie Friesland zit het belang van de reiziger natuurlijk boven aan. Wij willen een toegankelijk en makkelijk, vrij toegankelijke IPB-vervoer hebben voor alle reizigers in Friesland. En het verhogen van de prijzen daarin past daar net in. Nee, hij dreigt er maar kinderen er eens wel maar dreigen, want het bent toch zulke zaken als concessies? Ja, je hebt het met elkaar al praten. En dat doen we in een nationaal verband, ik met het IPO. En dat betekent dat het en zijn vervoersmaatschappijen hun daar rond te houden hebben.